Ja, zei je shirt, alles tot stil. En we maken niks meer rijden eigenlijk. Dit wie 2 in het beeld in de touringcar. Leeg. Maar intussen zitten de bussen weer vol. Bij Birwatours in Damwoudt kunnen ze alle aanvragen maar kweerlijk aan. Het heden gaat hartstikke goed. We hebben weer een prutte drukte. Alle reisjes ben wel los. We vervoeren squalenreisjes bij de voetbalvereniging en iedereen wil weer op pad. Ja, het is zeker klauwen op het heden. Ja, het is gewoon hartstikke druk. Iedereen die wil graag weer voort. En wij willen ook graag met iedereen voort. Ja, daardoor creëert een heel soort drukte. Iedereen wie normaal op die met zijn squalenreisjes ontevreden. Ja, nou op het heden komt alles een prut op het laatste moment, waardoor wij echt een heel soort extra druk te gaan. Deze bus die krijgt dus, die bij Intens Festival West. En dan ja, moeten we wel weer fris wezen op zo'n squalenreisje. Dus al de machten snel poetsen en goed poetsen. Zodat de band weer in lekkere frisse bus op squalenreisje kunnen. Werk is er op het heden dus wel weer voor touringcarbedrijven. De grootste uitdaging is om genoeg chauffeurs te krijgen. Maar er binnen ook andere zaken die de busreizen er net goedkoper op maatje. Ja, de brandstofprijzen die zijn enorm eigenlijk. Ja, we rekenen wel eigenlijk een soort van brandstoftoeslag. Als mensen nog vet onvrede buurt, dan hebben we dat er eigenlijk al in verrekenen. Daarbij komt eigenlijk nog de onderhoudskosten, die zijn ook enorm duur. Om het 2 stilste in had, kon rubbekes droeg uit, koelvloeistofleidingjes kunnen scoren. Ja, dat moet allemaal preventief vervangen worden, want ja, je wil net met pech onderwijs staan. Bloot het zo de komende tijd, denk je? Ja, ik hoop natuurlijk wel dat het zo bloot, maar of het zo bloot, dat weet ik niet. Het kan best zijn dat de squalenreisjes aan al gebeurt binnen, dat iedereen weer voort is geweest met alle festivals, ja, dat dan alles weer inzakt. Ja, je weet het net. Je wist net dat het best zo druk zou worden.